Jan Vreeman, weer een nederlaag. Weer een uitwedstrijd verloren, nu met 2-1 van RKC Waalwijk. Ik kan me voorstellen dat je er zo langzamerhand helemaal moedeloos van wordt. Ik denk ook hier hadden moeten winnen. Als je de wedstrijd ziet, heb je zoveel overwicht. Alleen dat overwicht moet je uitdrukken in meer doelpunten. En dat hebben we gewoon nagelaten. Vooral in de tweede helft had je een overwicht. Ja, maar jezelf denk ik ook dat je wel wat bovenliggend bent. Alleen, ja, je moet de kans afmaken. De mogelijkheid wie je krijgt, daar moet veel meer uithalen. En als je dan naar twee doelpunten kijkt, die geef je ook te makkelijk weg. Ik stond hier net met Piotr Partijczyk. Die was heel gefrustreerd. Hij zei ook van, het is gewoon gesapig. We missen overtuiging. Deel jij die mening? Snap je zijn frustraties? Nou, als hij dan doelt, je mist overtuiging, met name zeg maar voor de goal. Het inlopen daarin, het afdwingen van kansen daarin. Als je daar gezapen zegt, zeg ja, maar we moeten meer vooruit voetballen nog daarin. Fase dat je vooruit kunt, moet je niet breed. En dat zal beter moeten. Verwacht je ook nog meer overtuiging, nog meer inzet van spelers? Nog meer agressie, of is dat er wel? Jawel, maar het moet samen gebeuren. Niet ieder voor zich. Het moet als collectief gebeuren. En dan denk ik ook genoeg hebben daarin. Alleen als er een fout gemaakt wordt en dat wordt afgestraft door de tegenstander in feite, ja, dan loop je er wel achteraan. En daar hebben we dus heel veel moeite mee om dat terug te draaien. Hoe frustrerend is het nou voor jou dat je maar niet wegkomt met de Graafschap uit die onderste regio? Je probeert van alles. Ja, nou goed, ik denk ook wel ook beter doen als een paar weken terug. Ik denk dat deze wedstrijd ook wel beter is. Alleen het levert niet de resultaten op wie we moeten hebben. Daar gaat het om, hè? Uiteindelijk gaat het daarom. Maar goed, je kunt beter zeg maar op deze manier, als ik dan verliezen moet. Het maakt niet uit, elke keer als je verliest kun je het beter doen. Als je toch wat ziet, denk van nou, dat gaat goed. Daarna je denkt van ja, hoe moeten we het in godsnaam doen? Dan heb ik toch liever gegeven van, er zijn heel veel dingen die goed zijn. Alleen het levert niet de resultaten op. En daarin kun je nog steeds progressie maken. Vallen er dan keiharde woorden in de kleedkamer? Er wordt absoluut wat gezegd, ja. Over 72 uur moet je er alweer staan natuurlijk. Het is allemaal zwaar, mentaal. Ja, maar goed, ik denk dat je het vergelijken kunt met Jong PSV. Dat doe je ook gewoon de wedstrijd. Dan moet je een punt pakken. En toch daarin maken we ook een fout. Nou, dat doen we dus vandaag weer. Ik zou niet weten wat hoor, maar je zou zeggen, er moet wat gebeuren. Maar wat? Minder fouten maken. Dat is het? Ja.